Vandaag duiken we verder in het geheime gangenstelsel bij de geheime basis. Het is zo groot dat we bijna compleet de weg kwijtraken. Totdat de magische wolf ons weer komt helpen. Hij zorgt ervoor dat we een ingang vinden in de geheime basis. Maar ja, kunnen we daar ook ongezien wegkomen? Je ziet het vandaag. Oh, ja, ik hoor de deur open gaan. Wacht even. Kom. We zitten nog steeds in dit gigantische gangenstelsel. Of een soort van luchtschachtenventilatie. Kijk, je hebt er hier eentje. Als ik naar beneden ga. Woehoe! Oh jee. Wee! Oh. Het is één groot ventilatiedolhof. Maar als het goed is, kunnen wij de ingang vinden naar de geheime basis van de professor. Laten we het hopen. Ja, het is alleen echt mega. Precies, het is echt een soort groot dolhof. Wat is er? Ik hoorde een hond of een wolf. Oh, is hij er weer? Ik hoorde een... Daar is hij! De vorige keer had hij ons naar deze plek gebracht. Misschien weet hij hoe we binnen moeten komen? Oh, hij loopt weg. Kom. Oh jee. Oké, hij loopt hier, Waar zou hij heen gaan? Kijk hoe groot dit is, al die gangen hier. Ja, het is echt een dolhof. Het is letterlijk een dolhof. Oh, pas op. Let hierop. Hoe weet hij waar hij heen moet? Oh, dit is de hal! Dit is waar we ontsnapten. Oh ja. Oké, even een kleine flashback naar toen we ontsnapten. Weet je nog hoe spannend dat was bij die lift? Hier zie je even een klein stukje van onze ontsnapping. Oh jee, oké. Ja, wegwezen. Kom. Oh, dit is een groot probleem. Oh, hij loopt. Snel. Waar komt hij heen? Oh jee. En dit is dus die gang. Pas alsjeblieft op dat je er niet in valt. En volgens mij kan het net niet, maar... Oké, dat is wel interessant. Mochten we ooit een keer hier naar binnen moeten, op de een of andere manier, al is het wel hoog. Nou ja, je hebt hier wel die slime aan de linkerkant, dus misschien... Ik weet het ook niet of dit zou kunnen, maar dit is in ieder geval een andere ingang weer naar die geheime basis. Ik denk dat het bijna naar elke kamer wel leidt, want het lijkt een soort van ja... Maar dat moet ook met ventilatie. Ik bedoel, dat heb je ook in scholen, in kantoren. Elke ruimte moet natuurlijk gewoon ventilatie hebben. Ach, laten we naar de wolf gaan, kijken of hij er nog wel is. Oh ja, inderdaad. Oh, hij is hier. Oh, hij wacht op ons. Nou, dat is niet van aardige wolf. Oh, ja. Hij ging naar beneden. Ah, hier? Nee, de volgende. Oh jee. We kunnen gewoon omheen. Oké, gelukkig. Oh, dit is weer een jump, schatty. Bereid je voor op de slime, niet op de slime. Oh, ga ik dat kunnen? Ik ga het voordoen, let op. Okay. Zo doe je dat. Boink. En nu jij. Nou, hier niet veel mee, omdat hij tegen de zijkant aan zat. Lekker. Oh, hier is de hond. Oh, hallo. Oh, je kan hier weer omhoog. Laat ik het niet proberen, want nee. Dan ben ik er alleen. Dan moet je ook weer naar beneden springen. Het lijkt me niet een goed plan. Waar zal hij ons naartoe brengen? Ik weet niet, maar hij sprong hier wel over. Dit hadden we echt nooit in ons eentje gevonden. Het staat ook nergens aangegeven met bordjes of zo. Het zou toch ook wel handig zijn voor de mensen dat ze weten waar ze heen moeten. Oh, we zijn nu aan de andere kant van de hal. En wat is dit dan? Iets waar we niet doorheen kunnen. Misschien is het toch maar goed dat we hem volgen. Dus niet de eerste, maar de... Ik dacht dat hij hier naar beneden ging. Al zie ik daar ook licht knipperen. Ik weet niet wat dat is. Zal ik daar kijken? Ja, we kunnen kijken. Oh, wat is dit? Wat is wat? Er komt allemaal TNT naar beneden. Oh, dit is die kamer met dat TNT. Oh, inderdaad. Oké, maar dan moeten we even oppassen. Ik moet niet in de buurt komen, want anders... Echt. ...explodeert die TNT. Maar dat betekent dat we aan de goede kant zijn. Want we wilden natuurlijk die Ruby-kamer zien wat hij daarin heeft. Want het staat op de voorkant dat hij daar... Tenminste, daar staat een Ruby op. Ik ben heel benieuwd... Of hij daar misschien een experiment met die rubies doet. Zou die ons daarheen brengen? In ieder geval dat het een interessante plek is, ja. Wat is dit dan? Oh, dit is ook die TNT-kamer. Oh, we zijn lager. Oh, cool. Oh. Oké, de hond zweeft hier. Wat? Maar sowieso, wie is dit? Nou ja, ik heb geen idee. In ieder geval iets of iemand die iets magisch kan. Misschien weten de kijkers het. Laat even achter in de comments. Ik denk dat we hier over moeten steken. Gaan we naar beneden? Kom, gaan we tegelijk. 3. Okay. 2. 1. Let's go. Oh. Waar is die? Ik weet het niet. Is hij weer terug? Hondje? Maar hier kan hij niet zo snel doorheen. Hier zitten allemaal spinnenwebben. Misschien is hij verder gelopen. Schatie. Oh jee. Dit is waarvoor we hier zijn. Kijk eens even. Oh wow. Allemaal. Oh, is hij daarom weggegaan misschien? Ja, hij heeft ons gebracht naar de plek waar we heen moesten. Kijk even hoeveel rubies dit zijn. Dit zijn hele bloks. Ik wist niet eens dat er ruby bloks bestonden überhaupt. Oh, dit is echt gewoon een soort van opslagplaats. Oh, is dat de ruby kamer? Een opslag voor
als een ruby. Ze gebruikte het dan dus bij andere experimenten. Want we zagen dat hij het eerder had gebruikt om iets sterker te maken, leek het, die rook. En is dit waar hij het allemaal bewaart? Kunnen we hier naar binnen? Ik zie hier nergens een deur of iets. Ik kan wel kijken. Ja. Oh, okay. Oh jee. Oppassen dat het niet te veel geluid maakt. Ah, dit is... Is er iemand? Nee. Is er een beveiliger misschien of zo, of niet? Ik zie niets of niemand. Maar die deur is dicht, hè? Die kon je ook niet zomaar openmaken, dus... Kan jij misschien de palen aan mij geven? Dan kan ik ze er weer opzetten. Dat is een hele goeie. Dat is een hele goeie. Hé, wat zit je nou te duwen? Je zit me gewoon naar beneden te duwen, jij. Nou, de kust is veilig. Weet je zeker? Nou, ja. En anders hebben we niet echt een optie, want dit is veel te hoog. Oh jee, hoe komen we terug? Dit zijn er zo. Zullen we er gewoon een paar meenemen? Hoe bedoel je meenemen? Wat wil je ermee doen dan? Misschien kan Bob er ook wel machines meemaken. Ja, dat zou op zich kunnen. We kunnen ook aan Bob vragen om te kijken of hij erachter kan komen wat het nou precies doet. Want dat weten we nou ook niet precies. We weten dat het machines sterker maakt. Maar willen we dit hakken? Kunnen we dit hakken? Wacht even, ik ga heel even kijken. Ik heb geen idee. Oh, hey. Oeh. Hoe heet het? Een block of ruby. Zal ik ook gewoon nog lossen? Wat is er? Ik hoor de deur. Verstop je. Doe. Oh, dit ging net goed. Blijf zitten. Oké. Hoeveel rubies slokt die machine wel niet op? Ik dacht dat hij op zijn maximale kracht zat. Blijkbaar dus niet. Zag je dat? Hij kwam een blok halen. Maar dat betekent dat hij dus nu wel hier in de basis is. Oh jee, hoe gaan we ooit terugkomen? Zonder gezien te worden. Ik heb geen idee. Oeh, er zit daar wel een button met die deur, maar... Waar? Ja, daar. Bij de deur. Maar ik ben bang dat als we daarheen gaan... Gaat dat we gewoon open, toch? Ja, dan zitten we letterlijk... Ik denk dan in de hal waarschijnlijk. Ja, dat is waar we de vorige keer liepen. Ja, oh, ik kan hier beter niet heen trouwens. Nee. Komt hij weer. Nou ja, en naar boven. Ik heb wel wat dingen, maar dat kunnen we niet. Want dan kunnen we niet onder ons weghakken. Wacht eens. Wacht wat? Kijk eens daar. Wat is wat? Oeh. Hè? Is dat van een ventilatie misschien? Om die schacht open te krijgen? Nou ja, op zich, die professor heeft wel veel geheime eigen ingangen. Hè? Want weet je nog dat hij buiten stond? Toen wist hij ook op de een of andere manier weer binnen te komen. Ja, die hebben wij niet ook gevonden. Ja, en die ventilatie, die wisten we ook niet van dat het bestond. Maar wacht even, ik kan het... Ach, misschien is het wel een alarm. Dat zou natuurlijk ook kunnen. Ik weet niet of we hem zomaar moeten indrukken. Maar ja, wat is het plan dan voor de rest? Straks komt hij weer binnen en gaat hij ergens anders een blok hakken en dan zitten wij opeens daar. Dan moeten we ons voorbereiden dat hij er eventueel aan kan komen, denk ik. Ik ga het gewoon proberen. Komt hij? 3, 2, 1. Oeh. Hey, hier ging iets. Een deur. Oh ja. Wat is het? Waar ben je? Kom hierheen. Ik ben nu weer in de ventilatie. Oh, dan heeft hij gewoon een escape voor zichzelf gedaan. Maar ga jij op tijd kunnen zijn? Ga proberen. Oh jee, ik hoor de deur open gaan. Wacht even. Kom snel. Oké. Dit was net op tijd. Wacht. Oh jee. Ik hoop niet dat hij dat hoorde. Oké. Ja, nu moeten we snel weg. Weg. Oh, wat is dit? Wacht even, nu kunnen we het niet terugplaatsen. Wacht even, misschien kan ik het nog? Oké, ik kan het ook. Oké, we moeten weg. We moeten naar huis. Kom. Waar moeten we heen? Geen idee. Oh jee. Oh, ik hoor hem hier rondlopen. Hoe ga ik dit doen? Ik heb geen flauw idee. Hoe komen we hier weer uit? Weet jij de weg nog? Nou, ja, hier gingen wij toen naar links om te kijken. Dus het was deze kant op. En dan, ja, hier deze. Oh joh, maar dit is zo groot. Wow. En ik denk dan, oh, deze kant. Ik zie daar licht. Oh ja, dit is het. De zijkant. Jeetje, dat je dat wil onthouden. Ja, ik kan ergens komen en dan precies weten hoe je moet lopen. Dat heb ik ook in het echte leven. Maar dit is top. Oh, yes. Oké. We zijn er boven. Wauw. Oké, we zijn ontsnapt. Maar laten we hier wel snel wegwezen. Want als hij ons heeft gehoord, gaat hij het sowieso controleren. Ja, kom. We gaan naar huis en we brengen de rubies naar Bob. Ik ben heel benieuwd wat Bob met die ruby kan doen. Ja, ik ook. Straks maakt hij er een of andere gekke machine van. Net zoals die professor ook doet. Nou ja, Bob is wel iets minder gek dan de professor. Hij is... Dat is waar. Apart. Maar speciaal. Op een goede manier. Op een goede manier. Maar ik heb maar één blok. Of heb jij ook nog een blok meegenomen? Nee, ik heb niks meegenomen. Oei. Oké, nou ja. Misschien kan hij sowieso wel iets met deze ruby. We gaan er in ieder geval niet weer een pickaxe van maken. Nee, zeker niet. Want blijkbaar kan je het ook voor andere dingen gebruiken. Ja, ik moet even kijken of ik het goed heb gezien. Misschien kunnen de kijkers ook terugspoelen. Maar volgens mij had de
professor ook zelf geen ruby pickaxe. Dus misschien hebben wij gewoon wel een heel nutteloos iets gemaakt. Oh jee. Als hij het zelfs niet gebruikt voor een pickaxe, waarom zouden wij het dan doen? Toch? Hé, wacht even, ik hoor Bob. Ja, hij staat hier. Op mijn kantje. Oh, sorry Bob, ik sta op je dak. Oh. Sorry, ik sta hier op het hout. Ik sta op het hout. Hé, niet meer af. Oh, oké. Okay. Bob, sorry. Dat zal niet meer gebeuren. Kom, we komen even naar boven. Dan kunnen we beter praten. Wow. Sorry van je tuintje. Ik heb het goed gemaakt. Nou, hij wilde me wel weg hebben daar. Maar kijk eens. Alsjeblieft. Als excuses. Ja, we hebben inderdaad iets speciaals meegenomen. Dit is een blok of ruby. En wij weten niet precies wat je er nou mee kan. Het lijkt erop. Nou ja, misschien kun jij beter zeggen waar het op lijkt. Ja, nou, ik weet het ook niet zo goed eigenlijk, Bob. Maar het lijkt erop dat je er soort van speciale machines mee kan maken. En we weten dat jij daar natuurlijk super goed in bent. Ja, of machines krachtiger. Ja, zoiets. We weten het niet zo goed. Kan jij misschien kijken wat voor effect het geeft, Bob? Natuurlijk! Bub zal even Gert kijken naar deze rubies. Oeh, jee. Top, Bob. Dat is heel erg fijn, want we zijn echt heel erg benieuwd wat je ermee kan. Maar wees er wel voorzichtig mee, want... Ja, want we weten natuurlijk niet precies wat het nou is. En straks is het vet krachtig en dan... Ja, of gevaarlijk. Is gevaarlijk. Ja, moeten we dat wel geven? Nou ja, wees in ieder geval heel voorzichtig ermee, oké, Bob? Oh, Gert is krachtig. Dan heeft Burp wel een Gert idee. Oh. Oké. Nou, super. Ja. Succes dan ermee, Bob. En dan horen we wel als je iets hebt gevonden. Dankjewel. Durg, Bob. Durg. Oké, ik ben heel erg benieuwd wat hij in gedachten heeft. Oeh, geen inderdaad. Koud. Is het iets in? Geen post. Jammer. Ja. Want we moeten nog onze eerste les van de toverstok gaan leren natuurlijk. Ja. Ja, dat gaat ook spannend worden. Ja, daar heb ik echt zin in. Zullen we dan de Hall of Fame doen? Ja, dat is goed. Want we hadden natuurlijk vorige keer een hele leuke actie gedaan. Dat we 3 mensen van onze e-maillijst, zowel mensen die al ingeschreven waren als nieuw hadden ingeschreven voor de nieuwsbrief. Dat we daar 3 winnaars uit zouden kiezen. Die hebben nu vanaf woensdag 5 uur hebben een e-mail ontvangen als je hebt gewonnen. 3 mensen dus. En lees even die e-mail en geef je naam op die je wil op de Hall of Fame hebben. En dan zetten we die de volgende aflevering erop. Maar ik denk dat we nu ook gewoon nog extra mensen blij kunnen maken. Dus misschien heb jij nog iemand die we nu al op de Hall of Fame kunnen zetten. Dat is Lin. Lin, gefeliciteerd! Denk maar alleen, we hebben helemaal geen bordjes. Oh jee. Lin, we zijn niet goed voorbereid. Weer superleuke afleveringen. Misschien kunnen jullie nu bordjes maken waar de namen in het donker licht geven. Oh. En toen dacht ik, hè? Dat klinkt cool, want het blijkt nou, je hebt dus in 1.18 heb je van die squid, van die glowing squid. Ah, ja. Dat we die gaan halen. Precies. Ik weet alleen, volgens mij zijn die alleen maar in case en zo. Ja, dus dan zouden we even op onderzoek uit moeten. Ja, dan moeten we wel echt op pad. Ik hoop dat dat hier ergens is. Maar dat is wel, denk ik, een heel cool effect. Dat we hier dan langslopen en dat ze dan licht geven. Dus ik vond het zo'n leuk idee. Ik vind het ook een heel leuk idee. En we gaan het zeker even kijken als we het tegenkomen. Dan nemen we het absoluut even mee. Kijk eens. Hey, gefeliciteerd. Welkom op de Hall of Fame. En dan is het nu eigenlijk wachten tot we de toverstok... Oh. Hey Bob. Hey Bob. Werther? Mercia? Bub denkt dat jullie even moeten komen kijken. Even moeten komen kijken. Waar? Ja, waar? Is alles goed gegaan, Bob? Je klinkt wel een beetje bezorgd.